want to give you the strength to go on and to know that you're not alone. Although you come from far away, ook al kom je van ver weg, je bent niet alleen. En we gaan nu, ik probeer een beetje van mijn kracht aan jullie te geven. En dit eerste gedicht, my first poem, it's in Dutch. I can express myself best in Dutch. It's about migration. I was born thousands of kilometers away from here, in Curaçao. But for me, it was very easy to go and live here again. And that's all because of the history of colonialism, of the whole history of thousands of wars, and etc. Dit gedicht heet Vogelvrij. De geur van het groenere gras aan de overkant kwam met de wind uit het noorden, waar eerder de haviken van een nieuwe pikorde vandaan kwamen. En als eksters pikten ze. Alles dat blonk als goud en stonk naar gedwongen zweet, verdween richting de noorderzon. Deze scheidlijsters, als de dood voor de ander, kwetterden zo luid over de zogenaamde rare vogels, dat ze zichzelf als wijze uilen begonnen te zien, in plaats van de aasgieren die ze waren. Al het kroost dat wel eerlijk in de spiegel keek en daarop wees, werd door voor nestbevuilers uitgemaakt. Maar de wind draaide en het seizoen van migratie naar het noorden begon. De vroegste vogels, gevoed door hoop, overleefden door vakkundig te laveren op de gevaarlijke winden in het koude politieke klimaat. Daarmee openden ze de deur voor een bonte stoet van opvolgers, die als meeuwen overleefden van het restafval, terwijl ze ongezien de nesten van de haviken bouwden, hun eieren uitbloeden en hun kuikens voeden. Vaak vroegen de haviken waar de bonte vogels vandaan kwamen, of eigenlijk wanneer ze weer teruggingen. Daar was maar één antwoord op. Wij gaan niet weg, dank je de koekoek. Wij zijn hier omdat jullie daar waren, dove kwartels. En als jullie niet weten waar dat is, trek die struisvogelkoppen uit de grond en leer geschiedenis kennen. We zijn hier niet neergestreken om gekortwiekt te worden, nog om eruit te vliegen. We zijn geen papegaaien die jullie stomweg napraten, omdat jullie dat zo graag willen. En we zijn al helemaal geen vreemde eenden in de bijt. Nee, we zijn vogelvrij. Niks te verliezen en alles te winnen. We zijn trots als een pauw. En kraaien gerechtigheid als een rode haan. Waar we ook gaan of staan. Vogels zijn tenslotte een migrerende soort. We zijn net mensen. De column gedicht gaat over de vorige minister-president die we hebben gehad, Balkenende. Ik hoop dat jullie hem al vergeten zijn. Dat is deze meneer. Die heeft ook al heel veel vluchtelingen geprobeerd uit te zetten. Maar hij had het ook over een andere mentaliteit. En ik heb geprobeerd om in zijn hoofd te kruipen wat hij dacht dat hij ging zeggen. Maar om dat op zo'n manier op te schrijven, dat naar voren kwam wat hij bedoelde als hij het had over de VOC-mentaliteit. Als ik hoor dat er wordt gesproken over Harry Potter, dan zeg ik, ook ik als premier van dit land kan niet toveren. Aan de andere kant, ik droom wel. Van de jaren 50, toen ik als kleuter het land leerde kennen, het gezin als hoeksteen. De vrouw achter aanrecht en kinderwagen. Dominee en pastoor brachten nog een bindend stemadvies uit. Toen nog trots waren op dit land. Als Nederland hadden we nog normen en waarden. Mijn normen en waarden. Soms droom ik ook een beetje van de Gouden Eeuw. Een Nederlandse droom. De eeuw waarin handel en nijverheid bloeiden. Waarin we de zeeën bevoeren en ook een grens. Over de grens ook ons mannetje stonden. We bedwongen het water met onze dijken en schepen. Aan de andere kant dwongen we ook respect af als Nederland. Bij de mensen in de oost en de west die vaak op eigen kracht niet konden meekomen in de vaart der volkeren. Die niet konden deelnemen aan de beschaving.
Het laat zien waar een klein land, ons land, groot in kan zijn. Nu zie je dat mensen weer interesse krijgen in de vaderlandse geschiedenis, in onze helden uit die tijd. Jan Pieterszoon Koen, Michiel de Ruiter. Zij hadden die koopmansgeest en ondernemingszin, die VOC-mentaliteit. Als je iets wilt bezitten, dan maak je het tot je eigendom. Als het gaat om vragen van vernieuwingsdrang, dan kunnen wij hen tot voorbeeld nemen. Ze boden veel inheemse een nieuwe uitdaging. Op het land dat wij voor hen ontwikkelden, of in het hiernamaals. Ook brachten we onze man van Stavast vele Afrikaanse talenten naar Nederlands nieuwe wereld. Helemaal van de overkant van de oceaan. Werk was er genoeg in die tijd. Iedereen kon meedoen, betaald of onbetaald. Dat is die VOC-mentaliteit. We kennen ook allemaal de verhalen over scheurbuik. De duizenden schrijnende gevallen van arme jonge mannen. Die op zoek gaan naar een beter leven, een schip opstapten. Het zijn beelden die in het geheugen zijn gebrand. Dat zij onderweg overleden doet mij nog pijn aan het hart. Aan de andere kant hadden we zonder hun het nooit gered. De werkelijkheid is dat we er zelf voor kozen om op dat schip te stappen, om mee te doen. Daar zijn we een eeuwig dankbaar voor. Voor die VOC-mentaliteit. Want Nederland is een land waar we trots op mogen zijn. En daarom erger ik me ook wel eens aan mensen die negatief doen over ons land. Over dat beetje bloed aan onze handen. We hebben vast wel een keer wat verkeerd gedaan in al die jaren. Dat geef ik ruiterlijk toe. Waar gehakt wordt, vallen spaanders. Nee, ik idealiseer het verleden niet. Maar alle tekortkomingen van onze voorvaderen, ja, onze geschiedenis is wel inspirerend. Maar als Nederland richten wij onze bebloede handen van anderen over de grens. Want onze handen, die zijn schoon. In Nederland respecteren we de mensenrechten. Dat hebben we door de eeuwen heen geleerd. De VOC, daarvan hebben we geleerd hoe we dat moeten doen. We brachten de beschaving naar de oost en de west. Maar nog steeds hebben we een missie. We brachten onze normen en waarden. En nu brengen we ze naar Amsterdam, oost en west. Weer die VOC-mentaliteit. Elke natie heeft een selectief geheugen. Ook die van Nederland. En dat is maar goed ook. Want er zijn altijd wel mensen te vinden die de schaduwzijde van onze geschiedenis naar voren brengen als dat de bloedrode draad is. Maar we moeten niet blijven hangen in dat negativisme. Wat gebeurd is, is gebeurd. We moeten onszelf leren vergeven. We moeten ons weer met opgeheven hoofd in de spiegel kijken. Ook dat is tolerantie. Nederland is een land waar we best trots op mogen zijn. En dat denk ik ook de hele tijd als ik kijk naar iedereen die in Ter Apel op straat wordt gezet. In Nederland is dat het land waar we trots op mogen zijn. Wat Balkenende wil geloven. Wat Wilders wil laten doen geloven. Wat Rutte wil doen laten geloven.